Van Wisława Szymborska. Een titel hoeft niet. Hier zit ik dan onder een boom aan de oever van een rivier, op een zonnige morgen. Een nietige gebeurtenis die niet de geschiedenis ingaat. Hier zijn geen veldslagen en pacten waarvan de motieven worden onderzocht, of gedenkwaardige tirannenmoorden. Toch zit ik aan de rivier, dat is een feit. En als ik hier ben, moet ik ook ergens vandaan zijn gekomen, en daarvoor op nog vele andere plaatsen zijn geweest, net als de veroveraars van landen voor ze aan boord gingen. Zelfs een vluchtig ogenblik heeft een rijk verleden. Zijn vrijdag voor zaterdag, zijn mei die aan juni vooraf ging. Het heeft zijn eigen horizonnen, even werkelijk als die in de veldkijkers van bevelhebbers. De boom is een populier die hier al jaren wortelt. De rivier is de Raba die langer stroomt dan vandaag. Het paadje is niet eergisteren pas door de struiken gebaand. Om die wolken te kunnen verjagen, moet de wind ze eerst hierheen hebben gewaaid. En, hoewel in de buurt niets groots gebeurt, is de wereld daardoor nog niet armer aan details, niet slechter gefundeerd, niet zwakker gedefinieerd dan toen de volksverhuizingen haar in hun greep hielden. Niet alleen geheime complotten zijn in stilte gehuld, niet alleen kroningen gaan van een gevolg van oorzaken vergezeld. Rond kunnen niet alleen de jubilea van opstanden zijn, maar ook de omspoelde steentjes aan de waterkant. Dicht en verstrengeld is het borduursel van de omstandigheden. De steken van de mier in het gras. Het gras dat aan de aarde is genaaid. Het patroon van een golf waardoor een twijgje wordt geregen. Het is zo gegaan dat ik hier ben en kijk. Boven me fladdert een witte vlinder in de lucht met vleugeltjes die alleen van hem zijn. En over mijn handen vliegt zijn schaduw. Geen andere, niet zomaar één, alleen de zijne. Wanneer ik zoiets zie, verlaat me altijd de zekerheid dat wat belangrijk is, belangrijker is dan wat onbelangrijk is.